Zo, welkom mensen. We gaan weer het leuk ritje rijden op de schakelmotor. Nee, op de motor gaan we weer lekker rijden. Nou, het is echt ongelooflijk. Als ik hem aanraak, elke keer gaat hij uit. En we mogen weer rijden met de camera. Zoals jullie zien, de laatste tijd niet geüpload. Ik had een GoPro mount die ik miste. Heel kut. Maar ik heb hem weer. Dus we kunnen weer lekker rijden. Wat lekker weer dat ik weer aan het filmen ben, jongens. En oh ja, ik heb mijn bike gemixt. Ik heb hem gemixt. Ik heb hem gefixt, want er is namelijk een stotter in, zoals jullie konden horen in de laatste paar video's. Maar die heb ik er volledig uitgehaald. Ik heb de carburator helemaal schoongemaakt. Alle sproeiers heb ik even uitgeblazen, uitgestoomd, zodat gewoon dat al het vel eruit is. Ik heb de bougie even uitgehaald, de compressie getest. Er moet een nieuwe zuiger in, de compressie is niet meer zo hoog. 130 psi ongeveer. En de bougie was heel vies. Het was ook nattig, dus hij was inderdaad veel te vet. Allemaal schoongemaakt, allemaal gefixt. En nu rijdt hij weer, dat is echt gewoon perfect. Hoge toeren, perfect. Nou, jullie horen net geen stotter meer. Heerlijk dit. Geen auto's, wat lekkers hè. Gratis invoegen. Wat rijdt toch heerlijk. We hebben wel behoorlijke tegenwind zeg, godsamme. Dat is echt minder leuk. Even doorrijden, kom. Snoertjes en draadjes van de trui en van de jas. En die tikken tegen alles aan waar ik mee rijd. Dat is ook kut. Hé, motorrijder. Kijk wel. Hij weet dat ik er zit.
Dat heb ik met je zadel gedaan. Ja, het is van de vorige eigenaar. Ketting ook. Die is gewoon echt dik als Ja joh. Leuk speelgoed.